Ik heb het gevoel, dit is mijn Tina Turner moment. Ik ben heel blij dat ik iets over mijn boek kan vertellen hier. Want dit is natuurlijk mijn thuissalon. En ik ben hier elke vrijdag te vinden, al jaren. En behalve als ik ziek ben of in het buitenland, ben ik hier. En zelfs als ik in Buenos Aires ben, is dit eigenlijk bijna het enige aan Amsterdam wat ik mis. Dus ik vind het heel speciaal dat ik het hier daar iets over kan zeggen. Voor veel van jullie zal het een verrassing geweest zijn dat ik überhaupt met het boek bezig was. Jullie kennen mij alleen als iemand die danst. En voor anderen die wisten dat ik met het boek bezig was, ik weet dat jullie gedacht hebben, dit boek komt er nooit. Nou, ik moet zeggen, boeken hebben gewoon hun eigen leven. En het duurt gewoon zo lang als het duurt. Maar ik ben heel blij met hoe het boek geworden is. Het is echt het boek dat ik zelf wilde schrijven. Het is een persoonlijk boek over tango, maar het is ook een wetenschappelijk boek over tango. Ik heb erover nagedacht of ik zo'n soort memoir over tango zou schrijven, maar er zijn zoveel daarvan. En bovendien vind ik dat je als socioloog wel veel, vanuit een sociologische perspectief, dat er veel over tango te zeggen is. Dus het is een persoonlijk boek, maar ook een sociologisch boek. En waarover ik geschreven heb, is die vraag waarom zoveel mensen tegenwoordig, overal ter wereld, zoveel mensen zo graag tango dansen. Een dans uit van een ander land, uit een andere tijd. Een dans waar je op muziek danst die heel ouderwets is en waar je de teksten vaak niet verstaat. Het is een dans die heel moeilijk is voor veel van ons om het te leren. We zijn er jaren mee bezig met heel veel pijn en moeite. Maar heel veel mensen worden heel gepassioneerd als ze tango leren en het gaat hun leven veranderen. Ze luisteren naar geen andere muziek meer, ze gaan niet meer naar de film, ze raken al hun oude niet-tango dansende vrienden kwijt. Ze reizen van hot naar haar om te dansen en vaak gaan ze ook naar Buenos Aires en sommigen komen ook niet meer terug. Dus ik heb vaak gemerkt als ik probeer deze passie, verslaving uit te leggen aan mijn vrienden en collega's die geen tango dansen, dat ze denken, ja, wat is dit nou? Nou, en daar gaat mijn boek over. Ik heb een poging gedaan om dit te begrijpen en te verklaren. En daarvoor heb ik, eerst ben ik veel rondgehangen in tango-salons en geobserveerd. Dat noemen wij sociologen veldwerk. Dus ik heb wel veldwerk gedaan. En bovendien heb ik met veel tango-dansers gesproken, zowel hier als in Buenos Aires. En ik heb met ze gesproken over hun ervaringen met tango, waarom ze het wilden dansen, wat het voor ze betekent, hun ervaringen op salons, hoe het hun leven veranderd heeft. Dat waren geweldige interviews. Mensen hebben mij vaak gevraagd, krijg je niet steeds hetzelfde te horen in die interviews? Het gaat allemaal over hetzelfde. En niets was minder waar. Tot het eind krijg ik steeds verrassende dingen te horen. Ze waren heel openhartig, vaak ook heel emotioneel. We hebben veel gelachen, soms ook gehuild. Er werd soms gedanst in een interview of altijd naar tango muziek geluisterd. Dus het waren heel speciale interviews. En eigenlijk nu het enige wat ik jammer vind nu dat het boek af is dat ik geen interviews meer kan doen. Dus het is wel leuk om te doen. Maar goed, die verhalen van die mensen zijn verwerkt in het boek. Ik heb die mensen andere namen gegeven en ook de details veranderd.
Want dat moet anoniem zijn, maar de verhalen zijn heel authentiek. En ik ben heel blij om veel van die mensen met wie ik gesproken heb en geïnterviewd heb. Ik ben heel blij om jullie hier te zien. Jullie weten wie jullie zijn. Nou, ik zei, het is ook een sociologisch boek. En als socioloog had ik een aantal andere vragen over tango. Dus de eerste vraag is heel veel te doen over relaties in de moderne samenleving, hoe moeilijk dat is, knipperlichtrelaties, de biologische tijdbom, bindingsangst, scheidingen, noem maar op, de problemen met intimiteit zoeken op internet, nou, enzovoort, enzovoort. En ik vind het heel interessant dat tango, die een bij uitstek intieme dans is, waar je heel veel intimiteit kan ervaren, hoe verhoudt dat zich tot deze relatieproblematiek in onze moderne samenleving? Dus dat was één vraag die ik had. Een andere vraag ging over seksen, over ideeën over mannelijkheid en vrouwelijkheid. Je kan, zoals jullie weten, je kan geen tango dansen zonder dat je daarmee geconfronteerd wordt. Er zit heel veel ouderwetse stereotypen over seksen in de tango, zo de muziek. Soms denk ik, ja, gelukkig kan je niet alle teksten verstaan. Ik weet een van mijn meest favoriete tango's, toen ik ontdekte dat het erover ging dat een man zijn overspellige vriendin aan het wurgen was. En dat ik zo plezier daarover had. Ja, goed. Maar behalve de muziek, ook het dansen zelf. Vrouwen moeten volgen, mannen moeten leiden. Er zijn ook wat strubbelingen op de salons met het uitnodigen en het wachten enzovoort. Dus er is veel te zeggen over seksenverhoudingen en tango. En ik was heel geïnteresseerd hoe moderne mensen die zich geëmancipeerd voelen, hoe zij daarmee omgaan met al deze ouderwetse stereotypen over mannen en vrouwen. En de derde vraag, sociologische vraag, ging over Argentinië. Nou, het is natuurlijk van oorsprong een Argentijnse dans. De Argentijnen zien dat ook zo. Het is een deel van hun nationale identiteit. Tango is van ons. En tegelijkertijd is tango weer overal in de wereld gedanst. Elk jaar komen stromen duizenden van tango-toeristen naar Buenos Aires. Het is een invasie in hun salons. En ik vroeg me af, hoe vinden ze dat? Hoe vinden ze dat zoveel mensen van overal ter wereld naar hun salons komen om de echte tango te dansen en het liefst met een echte Argentijn. Dus ik zal verder niet verklappen wat mijn antwoorden op deze vragen zijn, maar het is een polemisch boek geworden, dus veel mensen zullen daar niet mee eens zijn en dat vind ik ook goed, want ik vind een goed boek moet ook een beetje stof doen opwaaien. Maar goed, het boek ligt bij Erik ter inzage, dus je kan erin neuzen. Er zijn ook exemplaren die je kunt kopen voor een vriendenprijs van €15. Mocht je denken volgende week, oh, had ik maar een boek gekocht, kan je natuurlijk ook via de uitgever, dat is New York University Press, kan je een boek kopen, of via Amazon.com. Het is ook als een e-book kan je het krijgen voor degenen die graag op Kindle lezen. Verder als laatste wil ik een aantal mensen bedanken. Dus eerst wil ik natuurlijk al die mensen die bereid waren om zich te laten interviewen, wil ik bedanken. Ik ben jullie zeer dankbaar voor die prachtige verhalen die jullie verteld hebben. En, ze waren echt geweldig. En, dankjewel. En ik wil ook eigenlijk de rest bedanken. Want zo door de jaren heen heb ik natuurlijk veel met mensen over tango gesproken. Ook veel steun gehad van mensen in de salons als ik gepraat heb over mijn boek. En natuurlijk wil ik al die mannen bedanken die zo heerlijk met mij gedanst hebben.
wil speciaal Arjen en Marianne danken. Eerst, zoals veel van jullie, de eerste tango-leraren. Dus ik ben jullie zeer dankbaar dat jullie mij zo'n goede basis in tango hebben gegeven. En ook jullie danken dat jullie ons meegesleept hebben naar Buenos Aires. Dat was ook heel belangrijk voor mij en ook voor dit boek. Maar vooral wil ik jullie bedanken voor dat jullie jarenlang zo'n prachtige, mooie, goed verzorgde, hartelijke salon maken waar wij met zoveel plezier kunnen dansen. En nog een paar kleinere bedankjes. Ik wil, voor mensen die zo meegewerkt hebben aan het boek. Er waren een aantal mensen die foto's hebben gemaakt voor het boek. Maar met name Mirjam van Niel, die daar zit. Even een handje. Jullie zullen zien, er zijn prachtige foto's van dansende mensen waar je alleen de hoofden ziet. En ik vind, toen ik die zag, dacht ik, wat zij laat zien in foto's is wat ik heb geprobeerd uit te drukken in woorden. En ik hoop dat ik het... Ja, voor de ik wil Nanu bedanken voor... Zij is mijn agent hier. Het is voor het eerst dat ik een agent heb. Zij helpt met de promotie van het boek hier in Nederland. En Emiel, dankjewel voor de foto's van vanavond. En last but not least, en dat hoort ook zo, wil ik mijn echtgenoot, Willem, mijn echtgenoot, mijn tango-partner bedanken. Ja, er zijn zoveel dingen waarvoor ik hem zou moeten bedanken. Praten over het boek, bedenken van het boek, mee door allerlei crisissen heen slapen, slepen. En hij heeft elke pagina, ik weet niet hoe vaak, gelezen en bekritiseerd enzovoort. Dus ik heb het gevoel, het boek is echt een boek van ons. Mijn rest, het allerbelangrijkste, en dat is, ik wil jullie een champagne aanbieden om dit belangrijk moment voor mij te vieren. Dus de champagne ligt klaar. En voor degenen die geen champagne lusten, onbegrijpelijk voor mij, maar oké. Het is ook mogelijk om iets anders bij de bar te bestellen. Ik vind het heel bijzonder wat je hebt gedaan. Dus ik ben benieuwd wat ik ga lezen. Jij bent een stille observator. Ja, dat is veel observatie. Ja.